We hebben er vreselijk veel zin in. Vandaag is de eerste dag waarop de studenten zijn gekomen. We zijn met de introductie bezig. Nou, ik ben net al langs de klassen gegaan en het zijn gewoon hele leuke studenten en die hebben er zin in en wij ook. Ja, mevrouw De Keizer, wat zijn de verwachtingen voor het nieuwe schooljaar 2017-2018 alsjeblieft? Ja. Nou, onze verwachtingen zijn dat met alle eerstejaars waar we mee begonnen zijn, dat we er heel erg ons best voor gaan doen dat die ook allemaal overgaan. We hebben vandaag met elkaar afgesproken dat iedereen er iedere dag is. Dat we veel met de bedrijven gaan doen. En dat zijn onze verwachtingen, dat we dus een mooie club studenten straks gaan afleveren voor Bonaire. Hoe zit het mevrouw De Keizer met de status van de mediastudie? Hoe gaat het met de mediastudie? Die gaat gewoon door. Begin vanaf jaar 1 of begin van jaar 3. Wat kan je ons vertellen? Wij hebben voor de opleiding media hogerejaars studenten. Dus leerjaar 3 en leerjaar 4. Dit jaar hadden we helaas te weinig aanmeldingen. Maar we hebben een hele goede docent. En we hebben gezegd we gaan er zeker de eerste maanden alles aan doen. Om de werving zo aantrekkelijk te maken dat mensen niet alleen vanuit Bonaire, maar ook vanuit de andere eilanden komen. Want het is jammer dat we helaas dit jaar maar 4 aanmeldingen hebben. Ja, en dan kan je niet starten. Dat doet ons pijn. Dus we gaan echt ons best doen om te zorgen dat we volgend jaar een grotere groep hebben, zodat we weer kunnen starten. Dus we moeten nu zeggen dat de mediaafdeling, mediastudie eventjes on hold? Nou ja, in die zin dat het niet met nieuwe studenten begint, maar de ontwikkelingen zijn niet on hold. Dus we gaan echt goed door. En voor de andere studies, mevrouw De Keizer, moesten meer leraressen gewerkt worden, binnenkomen? Of wat jullie al hebben, is het genoeg voor het geven van de lessen? Nou, we hadden 1 vacature, dus we zochten nog 1 docent voor Leisure Hospitality. Omdat op het laatste was een docent uit Nederland die niet kon komen. Maar daar hebben we veel reacties op gekregen. We zijn al meteen aan het begin van het jaar begonnen met een gastdocent. En we gaan nu kijken in oktober wie er vast bij ons komt werken. Dus dat gaat goed. Correct. Mevrouw De Keizer, nogmaals welkom. Laatste woorden richting de ouders die hun kinderen hier bij de MBO hebben. Wat kan u zeggen? Iedereen, wat kan ze verwachten van u als nieuwe directeur van de MBO? Ja. Wat iedereen van mij kan verwachten is dat ik vol passie voor het MBO ga en vol passie voor Bonaire. Ik heb 30 jaar ervaring in het MBO. Ik vind het het mooiste type onderwijs dat er is, omdat je de studenten echt iets heel praktisch kunt bijbrengen. Wat ze van mij kunnen verwachten is dat ik mijn schouders zet onder de school. Dat ik veel in gesprek ga met de bedrijven om samen met de bedrijven dit te doen. Want dat is het MBO. Je kunt het als school niet alleen. Dus voor de stages, maar ook voor de inhoud van de opleiding. Wat ik graag zou willen van de ouders is dat ze ons helpen. Helpen om samen met ons er een mooie school van te maken. Dat betekent, wij verwachten dat de studenten er altijd zijn. Wij verwachten dat de studenten op tijd zijn. Help ons daarbij. En als er vragen zijn vanuit de ouders, kom naar de school toe. Iedere student heeft zijn eigen begeleider. Ga met die begeleider in gesprek als er wat is. Dus laten we samen zorgen dat er een hele mooie MBO-onderwijs hier is. Dat is wat ze kunnen verwachten. En ik ben hier komen wonen. Ik ben dol op het eiland. Ik ben al 9 jaar hier voor vakantie geweest. Dus ik ken Bonaire als toerist goed. Ik woon er nu een maand. Ik wil graag bijdragen aan Bonaire.